klank solide en zwoer. 200 torenklokken, al meer dan 100 jaar. Met haar metalen stemmen, vol klank zo muzikaal. Vertelt ze er mooi vertelsel in bronzen klokkentaal. Bim bam, zing over het oude plein. Bim bam, die klank werd groot en klein. Luid als feest op darkis en dof die ramp erouw. Wat of eet verdwijnen, ze doet er dienstgetrouw. Wie voelt ons hier gelukkig in vrede en vrijheid, zolang als onze klokken in het